Vandaag is het dinsdag. Ik werk, maar na het werk heb ik plannen. De ochtend was rustig op kantoor. Ik heb veel formulieren verwerkt. Administratief werk is niet altijd spannend, maar ik doe het graag. Het geeft structuur aan mijn dag. Om 12:30 heb ik geluncht met mijn collega Miriam. Zij vertelde dat ze volgende week naar Spanje vertrekt. Ze is erg enthousiast. Ik heb er veel plezier gewenst. Na het werk ben ik met Sarah naar het zwembad gegaan. Het buitenzwembad aan de rand van de stad. Sarah had de tickets al online gekocht. Bij de ingang was een lange rij. We hebben 20 minuten gewacht. Maar eenmaal binnen was het heerlijk. Het water was koel en verfrissend. We hebben een uur gezwommen. Daarna hebben we op een handdoek in de zon gelegen. We hebben gepraat, gelachen en ijsjes gegeten. Om 6:00 zijn we naar huis gegaan. Ik was moe, maar blij. Mijn huid voelde warm aan van de zon. Thuis heb ik gedoucht en een grote kom soep gegeten. Daarna ben ik vroeg op de bank gaan zitten. Ik had geen energie meer voor het boek. Morgen werk ik nog 1 dag. Dan is het woensdag, de laatste werkdag van de week. Donderdag en vrijdag ben ik vrij. Ik verheug me erop.